ik kom even loeren als de corona hebt. Nee, dat is geen corona. Dat is geen corona. Is dat nu nog wel veilig? Dit is niet meer veilig. Ik begrijp er niks meer van. En ik snap er niks meer van. Dus het is gewoon... Ja, wacht. Even afstand. Antidruk. Oelala, oelala. Heb je gewoon een griepvirus te pakken? Coronavirus. Heel besmettelijk is dat. Ja, echt. Hoef maar in de buurt te komen en hoppa. Oelala. Boer. Rookinfectie. Heel het er vooral veel last van. Doe maar. Nou kijk. Ja.